Yes, het eerste uur valt uit. Ik kijk op het roosterbord en van binnen doe ik een vreugdedansje. Lekker geen aardrijkskunde vandaag. Jammer dat het best naar de tanden is. Anders zouden we nu gezellig chocomel halen in een kantine en kletsen over een nieuwste project. Ruud uit de vierde. Ik zie Lisa en Sophie nergens, dus ik ga me even inzetten in de mediatheek. Inspiratie opdoen voor de XO-shop-sessie die we gepland hebben. Als ik de ruimte in kom, zie ik Mees meteen zitten. Wat is hij nou hier? De eerste bellen zou gegaan. En rommelt op mijn papieren. Hé lieverd, zeg ik. Mees kijkt op. Oh hoi, zegt hij gehaast. Dat werkt voor de geschiedenis. Helemaal vergeten. Ik glimlach. Mees en huiswerk maken, dat is geen goede combinatie. Hij flanst alles 5 minuten van tevoren in elkaar en meestal heeft hij dan een 9. Nu pakt het ook vast wel goed uit. Ik kijk hoe hij de printjes ordert en onder een perforator legt. Valt jij eerst hier uit? Vraagt hij. Ja, ik ga een beetje internetten, zeg ik. Relaxed. Mees stopt zijn werkstuk in een plastic hoesje en stopt al zijn spullen in zijn rugzak. Sorry, ik moet rennen. Zie je pauze? Hij steekt zijn hand op en ik zwaai. Maar net voor ik op zijn stoel kan neerploffen, stond hij weer naar binnen. Ik ben iets vergeten, zegt hij mij de geit. En ik geef hem een kus. Doei! Zo snel als hij is teruggekomen, is hij ook weer weg. Glimlachend draai ik de bureaustoel naar het scherm. Meteen valt mijn oog op mijn smartphone. Die heeft hij in alle haast laten liggen. Want geluk dat aardrijkskunde niet doorgaat. Stel je voor dat iemand anders zijn gloednieuwe Samsung zou vinden. Dat was meestal vast kwijt geweest. Ingepikt en voor altijd verloren. Ik wil de telefoon net opbergen als ik een vertrouwde ping hoor. Er komt een nieuw berichtje binnen. Het is niet mijn bedoeling, maar ik zie de letters oplichten op het scherm. De woorden en hun betekenis dringen bliksemsnel tot me door. Ze veroorzaken een storm in mijn hoofd. En niet zomaar een storm. Het is een enorme tornado die al mijn gedachten door elkaar schudt. Alsof ik een geflitst ei ben. Tranen wellen op in mijn ogen, waardoor ik de letters op het schermpje niet langer kan lezen. Het geluid van de kletsende mijnen verderop is veranderd in een vaag ruis op de achtergrond. Maar die woorden razen onophoudelijk door mijn gedachten en staan vanaf nu voor altijd in mijn geheugen gegrift. Mees, liefie, zie ik in het school ons plekje en door de naam waarmee het WhatsApp-berichtjes ondertekent. Kus, kus, Silke. Die naam bonkt in mijn gedachten alsof iemand met een hamer op mijn kop staat. Maar het berichtje dat Mees eerder naar haar schreef is nog 1000 keer pijnlijker. En de hele nacht aan jou gedacht, kus, ik kan het niet geloven. Mees zou me toch nooit bedriegen? Hij is de liefste jongen van de hele wereld. Mijn allerbeste vriend. Toch heb ik hier het bewijs dat Mees, mijn eigen Mees, stiekem is met Silke. Mijn hart klopt alsof ik net de piepjestest van de gym heb gelopen, terwijl ik omhoog scroll mijn oudere berichten. Bij elk woord dat ik lees, maakt mijn hart een duikvlucht. Opeens zijn een heleboel dingen duidelijk. 1. Mees heeft met Silke. 2. Hij spreekt stiekem met haar af. 3. Dat doet hij al heel lang. En 4. Ik ben er alle tijd ingetrapt. Met open ogen. De vluchtige tekstjes en smileys met hartjes in hun ogen maken me misselijk. Opeens heb ik het bloed heet en mijn kleren plakken aan mijn lichaam. Maar ik ga doorlezen. Ik kan niet stoppen. Ik moet alles weten. Shit, Julia wil naar een Mees in de bios. Ik kan moeilijk zeggen dat ik die al met jou heb gezien. En, hihi, best wel spannend dat niemand ons door heeft. Kus, kus, Silke. Happy Valentine, liefie. Jammer dat we niet samen kunnen zijn. Maar morgen is voor jou. Kus, kus, Mees. Wanneer vertel je Julia over ons? Ik wil met jou naar het schoolgala. Love, Silke. Binnen een halve minuut voelt mijn hart zwaar geknust. Maar het brengt ons echt als ik het allereerste berichtje van Mees zie. Hey Beauty, morgen samen naar de ijssalon? Beauty, zo noemt hij mij altijd. Mijn maag draait zich gevaarlijk om en ik voel dat ik mijn tranen niet langer tegen kan houden. Ik zie dat de mediatheekmevrouw vragen om mijn kant op kijkt, maar ik doe alsof ik het niet merk. Haastig gis ik mijn spullen bij elkaar en zet de computer uit. De telefoon stop ik in de zak van mijn spijkerbroek. Ik slinger mijn paarse fansrugzak over mijn schouder en loop naar de meidenwc aan het einde van de gang. Pas als ik veilig in een hokje verstopt zit, met de deur op slot, laat ik mijn tranen de vrije loop.